De toerist houdt joertendij de actualiteit goed in de gaten. Van de morgen wie er een oorslag in Istanbul en dat zal grif gevolgen hebben voor de reizen die kant uit. Zoals elke aanslag heeft dat weer gevolgen. Ik voor u, mensen zullen minder snel naar Istanbul gaan. Het heeft toch weer tijd nodig om daar het vertrouwen weer te herstellen. Dat heb ik meegemaakt in Madrid en Londen en al die oorlogssteden die een aanslag hand hebben. Langzamerhand komt dat weer op gang. Maar wat ik dan altijd zeg, kerst oors nergens meer heen, want overal is gevaar hier te die. Bij reisbureau Travel Club in Stienjes vernemen ze dat mensen voorzichtiger worden binnen. Ze kiezen veilige bestemmingen als Spanje en Portugal of haar volle meer vragen als men toch naar Turkije of Egypte wil. Men vraagt meer van hoe komt het als er al een negatief reisadvies komt. Wat zijn dan de gevolgen? Waar moeten we rekening mee houden? Dus ja, daar informeren wij ik heel goed over. Dat men daar rekening mee houden kan. Dat als er voor de vakantie toch voor Turkije weer een negatief reisadvies komt. Dat men dan uitwikken moet naar een andere bestemming. En dan kan het volgens moeilijk worden om wat te vinden. Van Joertal is er één centraal nummer van buitenlandse zaken dat toeristen dag en nacht bellen kennen voor tips en hulpvragen.